De nacht is lang geweest. De mensen zijn gaan slapen. Maar jij niet. Jij bent niet moe. Je bent niet lui. Je hebt nog energie. Kracht om meer te doen. Je zou oneindig veel kunnen doen. Als je niet de hele tijd zou moeten komen dagen. Je opwachting maken. Je manifesteren. Op koffieafspraken, vergaderingen, meetings, brainstorms, werkoverlegjes. Kennis maken. Staat er ooit wel eens iemand bij stil bij tijdverlies dat kennis maken is? Een kennismakingsgesprek. Je wordt gek van alle onbenutte tijd die op alle mogelijke manieren door je vingers heen lekt. Je bent nog jong, maar toch slijt je al. Wordt het minder. Een apparaat kun je updaten. Een lichaam vraagt steeds meer. Je moet eten in jezelf stoppen en als je daar net van gekomen bent en eindelijk lekker bezig bent, moet je weer opstaan om de pis eruit te persen. Jij hebt daar geen tijd voor. Jij hebt daar geen zin in. Je bent een log, snel verouderend apparaat dat zich alleen lijkt te laten vergeten als het drijft of danst. Heeft dat een houdbaarheidsdatum? Wat als je je lichaam af zou kunnen laten stoten als een rups zijn kokon? Als je het af zou kunnen sterven, terwijl je zeker weet dat je in leven blijft? Technisch zou het kunnen. De vraag is of je bereid bent. Iemand moet als eerste gaan. Zou jij het kunnen? Ben jij er klaar voor? Wie ben jij? Een voorganger? Een ziener? Een visionair? Of ben jij uiteindelijk gewoon iemand die blijft? Ook niet wat dat betekent. Ik weet alleen dat ze steeds oppoppen in mijn hoofd en dat ik dan dus aan ze denk. Ja, dat weet ik zo 1, 2, 3 niet. Oké, ik wil daar best over nadenken.
Ja, nee, sorry dat ik stoorde. Nee, wat wilden jullie? Alleen maar even onze speech voor de nieuwkomers aan u voorleggen. Oké, ga je gang. Oh, nou, oké. Lieve mensen, goedemorgen. Welkom bij Humanite, wereldwijd het toonaangevende bedrijf in communicatie- en emotiesoftware. Hartelijk dank dat jullie weer de moeite hebben genomen om jullie brein hier helemaal naartoe te dragen voor weer een mooie productieve dag. Namens onze CEO Ter van der Veld heet ik jullie van harte welkom. Ja, heel mooi. Ga maar door. Dat ons bedrijf anoniem en zonder vooroordelen te werk gaat, bewijst het feit dat wij vandaag ook Braghana Meza uit de Red Zone mogen verwelkomen. Welkom Braghana. Ek Garmayoshe, Svagat, hi. Ja, heel goed. Blijf wel rechtop staan. Dat is belangrijk. Wij onderscheiden ons in onze communicatie- en emotiesoftware, die toegepast wordt in onze poppen. De poppen synchroniseren automatisch met alle persoonlijke profielen van degene met wie ze praten. En stellen zo de perfecte toon van spreken en de manier van doen samen. Dat werkt perfect, maar perfecte wezens roepen irritatie op. Wie perfect is, moeten wij eigenhandig imperfect maken. Weeffouten, klungeligheid, onkunde, grapjes waar niemand om lacht, de schaamte daarna. Heel belangrijk om dat allemaal onder de knie te hebben. Authenticiteit is een toverwoord. Mensen willen de echtheid. En wie echt wil zijn, moet imperfect zijn. Luister eens naar gesprekken. Die gaan nooit hemelsbreed. Ze worden altijd verstoord door alle andere dingen die een spreker wil, of voelt, of denkt. Praten zet impulsen in gang, die het gesprek een totaal onvoorspelbare kant op sturen. Mensen die volgen een soort onlogische logica die je niet kunt bedenken. Als je het zou uitschrijven, zou je voor gek verklaard worden. Eigenlijk is het gek. Wat? We hebben een gedeelde geschiedenis, toch? Niet dat ik weet. We werken voor hetzelfde bedrijf. We zijn deel van hetzelfde verhaal. Ja, op een totaal verschillende afdeling. Zeker, maar we komen hier elke dag samen. Als je het patroon zou uittekenen, dan zie je ons als twee stipjes elke dag door de stad bewegen om hier op precies dezelfde plek uit te komen. In het patroon zijn wij verbonden. Dag in, dag uit, dezelfde beweging. Compositie. Een ritme. Een dans. Ja hoor, wat jij wil. Maar ondanks dat onze wegen zo onlosmakelijk van elkaar verbonden zijn, zijn we dan nooit bij elkaar thuis geweest. Is toch gek? Het systeem heeft ons gewoon nog nooit aan elkaar gekoppeld, Chris. Dan is dat wat mij betreft een enorme stommiteit geweest van het systeem. Het systeem heeft altijd gelijk. Dat valt me nou van je tegen. Dat jij je achter dat soort gestandardiseerde, holle zinnen verschuilt. Maar zeg eens, heb jij geen zin om eens met mij te spelen? Hallo? Ik kijk naar mijn beeldscherm. Je kijkt naar mij. Hoezo niet? Ik laat door jou mijn statistieken niet nadelig beïnvloeden. Doe niet zo bang. Wie op angst leeft, zal nooit echte liefde leren kennen, Alex. Wil jij echte liefde leren kennen? Hallo? Ik ben op zoek naar Alex. Ja, die zit hier naar de beeldscherm te kijken. Ja, ik ben Evelyn. Goed. Ik laat jullie alleen. Je moet eten. Ik heb proteïne nodig. Hallo, ben je er nog? Ja, natuurlijk, Tara. Ik luister. Waar hadden we het ook weer over? Over je ouders. Oh ja. En weet je ook nog wat ik zei? Ja, natuurlijk. Woord voor woord. Ja, want we hadden het over mijn vader en mijn moeder en dat ik aan ze denk. Zo af en toe. Dat klopt. We beëindigden het gesprek om 15:43 met dat je ouders niet meer leven en dat het niet raar is dat je af en toe nog aan ze denkt. Maar dat je los van die gedachten zelf je eigen leven leeft op jouw manier. Gevoed door je ouders, maar niet gestuurd. Je gaf aan dat je niet weet wat het betekent dat je ouders steeds oppop in je hoofd. We sloten onze sessie een kant af. Met de voor jou doen normale hartslag en rust, een mooie bloeddruk en lichaamstemperatuur. Wil je het fragment terugluisteren? Nee, ik weet het weer, ik weet het weer. Wat is er, Tara? Zeg het maar. Nou,
Ik denk dat ik dus wel een idee heb. Waar ze voor staan, mijn ouders. Vertel. Ze staan voor onzekerheid. Als ik terugdenk aan mijn vroege jeugd... Kijk, ik denk best dat mijn ouders het best met me voor hadden... maar ik weet gewoon niet wat voor een invloed hun aanpak op me heeft gehad. Hoe het me heeft gevormd. Je ouders hebben gebruik gemaakt van het kindvolgsysteem. Tara, je kunt praktisch alles terugzien. Ja, dat weet ik wel en dat doe ik ook wel, maar... als ik dan naar mezelf kijk in al die situaties... dan probeer ik te begrijpen wat er in dat kleine mensje omgaat. Wat dacht ik in al die situaties? Wat ging er in me om? Ja, dat is lastig te zeggen. Uit je verhaal blijkt bovendien dat je niet via een natuurlijke baarmoederzwangerschap ter wereld gekomen bent, maar gewoon via de kweek. Ja, nee, maar kweek of niet, mijn ouders hebben me opgevoed en ik heb nog altijd hun genen. Of niet dan? Ja. Niet? Ja, hier en daar bijgestuurd. Maar ja, waarom begin je daarover? Als je denkt dat het onzin is om het erover te hebben, dan stoppen we ermee hoor. Waarom word je nu boos, Tara? Ik ben niet boos. Hartslag, bloeddruk, lichaamstemperatuur. Zie je? Tara, je bent CEO bij een van de meest invloedrijke bedrijven van de afgelopen jaren. Er is niets misgegaan met je. Alles is goed. Ja, zeker wel, maar dat ontken ik toch ook niet. Miljoenen mensen zouden alles over hebben om te zijn waar jij nu bent. Sterker nog, miljoenen mensen hebben alles gedaan om te zijn waar jij nu bent. Maar zij waren niet goed genoeg. Jij wel. Evelyn? Nee, sorry, dat zegt me niks. Kan ik me voorstellen, we hebben elkaar nooit eerder ontmoet of zo. Ja. Ik ben van Moneywise. Ik wil even een momentje van je tijd stelen als het uitkomt. En... als je iets over sales wil bespreken, dan zit je op de verkeerde afdeling. Wacht even, wij springen in bij schuldophopingen, wanbetalingen. Dat soort zaken. Onze droom is om de incassobureaus net een stapje voor te zijn. We bieden schuldsanering... leiden op naar nieuwe financiële functies. Op een manier die zo fun en min mogelijk inconvenient is. Nou, ik geloof dat u zich vergist. En ik moet nu door, dus fijne dag nog. Alex van Dijk? Geboren in de oostelijke bevrie, dochter van nutteloos verklaarde ouders. Daarom door met HTB betaalde beurs opgeleid richting materiaalwetenschappen? Goed dat je weet hoe Google werkt. Oké. 49 jaar. Gebruikt af en toe een pilletje op een feest. Lichtelijk hypochonder. Spendeert elke keer dat je werkt 38 minuten aan het kijken naar je beeldscherm. 22 minuten met andere zaken. Gemiddeld toiletbezoek 4 minuten 43 seconden. Meest bezochte website nieuws.com. En moet ik doorgaan? Nee. Heb ik je verward met iemand anders? Nou, het komt grotendeels overeen, maar... ik heb geen schulden, dus wat dat betreft begrijp ik niet helemaal waarom u hier bent. En ik wil u dan ook vriendelijk verzoeken om te vertrekken, want ik ben aan het werk. Dat zie ik. Maar voor ik verdwijn wil ik even vragen om een afspraak met me in te plannen. Nou, dat ben ik niet van plan. Zou ik toch echt maar even doen. Waarom? Dan hoef ik dit bestandje niet naartoe te streamen. En waarom is dat nou weer een probleem? Het is een dwangbevel. Zodra ik dit stream, komt het automatisch in uw dossier te staan. En is het voor iedereen waarmee u een arbeidsrelatie heeft of wil aangaan, automatisch zichtbaar dat het nodig was om ons op u af te sturen. En ik... yes. Zie je wel, een prioriteit vindt altijd ruimte en tijd. Ik zie je vanavond al om 7 uur. De afspraak duurt niet lang. Hoeft niet vervelend te worden. Nou, leuk, gezellig. Ik weet waar je woont, dus tot vanavond. Ja, leuk. Het is raar om iets te maken dat je zelf ook had willen zijn, Eva. Ik heb je naar mijn evenbeeld geschapen. Toch lijk je soms wel
onbereikbaar veel beter dan ik. Ik ben gewoon een eigentijdse denkfout. Vertel mezelf heus wel dat het niet zo is. Dat het juist klopt zoals ik ben. En soms zijn er dagen dat ik er zelfs bijna in geloof. Tuurlijk, ik wil best fouten maken, maar ik wil niet meer incompetent zijn. Steeds dezelfde fouten maken en dan net doen alsof ik er iets van leer. Nee, ik wil overzicht. Een objectief, absoluut overzicht over mijn bestaan. Gewoon mijn werk doen in het moment. In een langgerekt, eeuwigdurig moment, los van de klok. Midden in een zee van tijd. Ik ben nu 23 jaar, Eva. 23 jaar. Voor een computer is dat hoogbejaard. Maar voor een mens is het jong. Ja, je hebt gelijk, Eva. Ik ben jong. En ik ben goed in mijn werk. Zo goed als een mens maar kan zijn. Niet zo goed als jij in het jouwe, maar slechts een kwestie van tijd. Ik ben geen briljante geest. Ik ben ook gewoon maar een mens. Ik kan waarschijnlijk alleen maar zijn wat ik nu ben. Ik kan mijn werk prima aan, maar het raakt me niet. Zoals het de mens om mij heen raakt. Mijn werknemers werken met het besef dat het belangrijk is wat ze doen. En ik mis dat wat zij wel hebben. Het vermogen om ergens hard genoeg in te kunnen geloven zonder het steeds te relativeren of het onzinnig te vinden. Daar zou ik graag wat meer over weten. Waarom vind je het onzinnig? Als je wat ik doe, wat ik beteken, als je dat afzet tegenover alle mensen die nutteloos verklaard zijn. En nu ergens in de redzone wonen. Als je je voorstelt hoeveel mensen gewoon maar thuis niet niks zitten te doen. Niet mee mogen doen. Hoe succesvoller mijn bedrijf, hoe meer mensen vervangen worden. Voor hen is er een riante basisbeurs beschikbaar gesteld. Voornamelijk betaald van de winsten die bedrijven zoals het jouwe maken. Jij werkt, terwijl zij kunnen doen wat ze maar willen. Maar vanaf dat moment zijn ze nergens meer goed voor. Maakt dus geen enkel verschil meer. De dag waarop je nutteloos verklaard wordt, verlaat je je huis in de stad en verhuis je gewoon maar ergens de wereld uit. Er zijn genoeg middelen om iedereen volstrekt gelukkig te maken. We leven in een tijd waarin iedereen gelukkig is, Tara. Het gelukscijfer in dit district is een 9,1. Ja, maar niet als mensen zelf dat cijfer geven. Maar wel als het systeem dat namens hen doet. Mensen weten zelf niet half hoe gelukkig ze zijn. Alles wijst erop dat ze blij zijn met de sociale lot. Ja, maar dat... Dit is de eerste keer in de geschiedenis dat alle lagen volgens de hoogste standaard leven. Laat het eens op je inwerken. De wereld is stabiel. Mensen zijn goed af. Ze zijn niet ziek. Ze zijn niet bang voor de dood. Ze worden niet geplaagd door passie of veroudering. En als er dan toch nog iets misgaat, zijn er de beste middelen op de markt om ze er meteen van te bevrijden. Zonder meer. Maar... En hoe zit het dan met de mensen die in zones leven waar helemaal geen basisbeurzen zijn? Waar ze gewoon zijn overgeleefd aan wat er die dag voor ze is. Als beesten. Het is niet jouw werk om daarover na te denken, Tara. Daar hebben we NGO's voor. Om te beginnen het NGO van het bedrijf waar jij de baas van bent. Power to the Poor doet dag in, dag uit fantastisch werk. Laat ze dat doen. En doe jij het jouwe. De wereld wordt alleen maar slechter van als jij over dit soort dingen nadenkt. Dat slaat nergens op. Hoe meer jij met randzaken bezig bent, hoe minder excellent je op je werk bent. Hoe minder winst er gemaakt wordt en hoe minder geld er vanuit jouw coöperatie naar Power to the Poor of naar de basisbeurzen gaat. Begrijp je? Heb ik dit gekozen dan? Dit leven? Hoe kom je op die vraag? Omdat ik wil weten of het zo is. Heb ik dit allemaal zelf zo gewild? Beantwoord die vraag zelf maar. Ik heb geen idee. Dankzij jou is dit bedrijf ter wereld gekomen. Je bent het voorbeeld van alle mooie dingen die kunnen gebeuren als je talenten vrije loop laat. Het siert je alleen maar dat je kritisch blijft kijken naar je werk en de impact die je maakt. Het bevestigt hoe groot je bent. Ik wil je daar een compliment voor maken, Tara. Ja, dankjewel. Verveel jij je nooit? Nou, ik dacht eigenlijk misschien kunnen... Ik verveel me wel. Vind het maar een achterhaald spel, dat leven. Zo weinig upgrades.
vind het leven over het algemeen vol met onaantrekkelijke, saaie missies met matige beloning. Tegenstanders die nooit echt noemenswaardig variëren in grootte, snelheid, intelligentie of kracht. Kijk, een beetje spel heeft multiple endings, maar het leven heeft er maar eentje. Niks wordt ook automatisch gesaved. Op het moment dat je dan alles kwijtraakt, dan kun je ook nooit meer terug. De enige manier om de uitweg te vinden is doodgaan. En dan ook nog eens op een totaal onlogisch, ondramatisch moment. Ken je intuitive gameplay? Nou, kunnen we alles... Intuitive gameplay is spelen op gevoel. Je oriënteren, navigeren en maar zien wat je tegenkomt zonder doel of missie. Wat is de laatste keer dat je iets hebt gedaan dat niet van je verwacht werd? Dat je een andere afslag hebt genomen? Dat je, weet ik veel, gestopt bent met het betalen van rekeningen? Door rood bent gaan rijden? Dat je alles wat het systeem je opdroeg te doen links liet liggen en gewoon rechts bent gegaan? Heb je dat wel eens gedaan? Nee. Dat levert niks op. Waarom zou ik? Ja, precies. Het is ook zo. Lieve mens, het verschil tussen mensen en poppen? Mensen zijn echt. Poppen niet? Ja, ze zijn wel echt, maar ze zijn geprogrammeerd. Ja, maar wij niet dan? Nou nee, of ook. Poppen zijn door mensen geprogrammeerd. En wat is het gevolg? Iemand? Mensen hebben emoties niet onder controle. Poppen als het goed is wel. Wij doen juist alle moeite om onze poppen onvoorspelbare emoties te geven. Om één simpele reden. Uiteindelijk hebben ze hun emoties volledig onder controle en zullen ze hardnekkig en met ijzeren discipline hun doel bereiken. We hebben een laag van zacht vlees en tranen nodig om te verhullen dat ze, goed beschouwd, beter ontwikkelde wezens zijn dan wij. Thank you.
ga er maar heen. Bekijk ze maar. Raak ze maar aan. Verouderen ze? Zonder de gebreken. Ze zijn in staat om optisch ongeveer 30 jaar te verouderen. Mensen raken gedemotiveerd, hè, als ze zelf achteruit gaan. Terwijl een floor manager dag in dag uit doodleuk stralend en forever jong binnenkomt wandelen. Waarom hebben ze primaire geslachtskenmerken? Omdat ze alles in werk moeten kunnen stellen om zo'n sociaal evenwicht te moeten kunnen bereiken. Soms betekent dit dat ze verregaande sociale relaties aan moeten kunnen knopen. Om zo niet te hoeven passen in welke situatie dan ook. Ja, ze hebben een stekker of een stopcontact nodig. Zijn ze goed? Grappig. We krijgen elk jaar dezelfde vraag. In bed bedoel je, neem ik aan. Ze zijn beter dan jij je in je stoutste dromen voor kunt stellen. Die oude ook. Die is niet oud. Die is gloednieuw. Fysiek en mentaal zal hij op elk vlak kunnen verslaan. Je gelooft het niet, hè? Mooi. Dan werkt het dus. Waar is deze voor bestemd? Kijk er eens aan. Hoe ziet ze eruit? Sorry dat ik het zeg. Een tikkeltje naïef. Geen sorry. Ga door. Zou ze je boos kunnen maken? Echt pislink? Dat geloof ik niet. Waarom niet? Ze heeft iets onderdanigs. Iets dienstbaars. Ze is niet mooi. En als je dan boos was, zou ze je weer kalm kunnen krijgen? Ja, waarom niet? En als je verdrietig bent? Wat doet ze? Ze zou een arm om me heen slaan. Als een? Moeder. Exact. Is het een moeder? Nee. Waarom zouden we moeders maken? Uitgestorven vak. Waar worden ze dan voor ingezet? Dit model ontwikkelen wij voor de nabestaande zorg. Veel mensen treuren lang om een overleden naast en verdwijnen lange tijd van de arbeidsmarkt. Deze pop versnelt de rouwverwerking. Zelfs zij heeft primaire geslachtskenmerken. Je weet nooit hoe rouw verloopt. Hoe heet ze? Ik weet het niet. Zeg jij het maar. Lucy. Lucy. Lucy, oké, fine by me. Hi Lucy. Vind jij dat ik te veel alleen ben? Wat vind je zelf? Volgens mijn cijfers meer dan gemiddeld. En volgens jezelf? Valt wel mee. Alleen zijn is ook wat anders dan eenzaamheid. Neem jij je medicijnen? Zeker wel. Ik geloof alleen wel dat ik er bijna doorheen was. Weet je wat? We verhogen daar eens nog heel lichtjes de dosis van. Vullen we meteen je gangbare voorraad aan. Binnen een uurtje ligt het bij je op je bureau. Dankjewel. Tara? Ja? Het is niet nodig om de auto van de zelfrijdende functie af te halen. Het is niet aan te bevelen om zelf actief te zijn in het verkeer. Tara, het is deze afslag om naar je coöperatie te gaan. In 100 meter. 50 meter. Afslag gemist. Tara, waar rijd je naartoe? Op deze manier zul je je eerste agendapunt mislopen. Tara? Het begon allemaal met Pong. Pong.
In feite niet eens een game, maar een computerprogramma vertaald naar een niet aanpasbare printplaat met componenten die enkel Pong konden spelen. Niets meer. Al snel ontstond er een totaal nieuwe ruimte. Een universum. Dat universum dat daaide uit. Groter en fantasierijker dan het universum waaruit het ontstond. Ik wilde zien waar het vandaan kwam. Kon me niet inhouden en moest het openschroeven. Ik heb de plastic kappen weg moeten slopen om te zien waar het ontstond. En tot mijn verbazing verscheen het gewoon. Uit het niets. Ik mag pas binnenkomen als u me verbaal uitnodigt. Kom binnen. Goed, ik kom maar gewoon direct ter zake. Oké. Dit is uw maandelijkse inkomen. Hier zien we de mate waarin uw profiel nog matcht met de facturen die vandaag op de banenmarkt zou komen. Maar daar heb ik toch verder helemaal geen invloed op? Dit gesprek wordt opgenomen. Dat begreep je hoop ik al wel, toch? Ja. Dan kun je dit soort dingen misschien beter niet zeggen. Oké, kijk, hier zien we toevallig net hoe u zich uitlaat op social media over uw werk en werk in het algemeen. Als we uw opmerking van daarnet erbij nemen, dan zien we een dalende lijn richting ongemotiveerd. Is het niet interessant? Ik ben er gewoon niet van op de hoogte dat u toegang heeft tot mijn systeem, dus... Oh, dat heb ik ook niet. Alleen in noodsituaties. Dat staat hier in uw arbeidsovereenkomst. Maar er is geen noodsituatie. Nou, ik neem aan dat u met me eens bent dat deze schulden totaal onwenselijk zijn. Ik heb helemaal geen schulden! Komen we zo op. Dit is uw uurloon. We zien dat het in dit geval niet meer conform is met uw functie en kwalificatieniveau. Dus het valt aanmerkelijk hoger uit. Dit is de band die u met de CEO heeft op basis van systeemberichten die u van haar krijgt. U weet dat de meeste mensen binnen ons bedrijf helemaal geen directe link hebben met de CEO? Zeer zeker. Die mensen zijn er ook vaak in het voordeel. En u weet ook dat het systeem mij gekoppeld heeft aan onze CEO? Ja, en u weet dat persoonlijke banden geen garantie zijn tot een carrière. Ik zou me nooit laten voorstaan op mijn privé-netwerk. Waarom brengt u dat gesprek in? Ik denk niet dat u in staat bent om dit gesprek in de juiste context te plaatsen. Sorry, u heeft gelijk. Context is inderdaad alles. Weet je wat, ik maak even mijn vaste riedeltje af. Dan is er daarna nog wel tijd om te filosoferen. Sorry. Oké, leuk. Let op. We hebben 3 scenario's losgelaten op uw bedrijf. 1 scenario waarin het blijft zoals het nu is. 1 scenario waarin uw functies komen te vervallen. En 1 scenario waarin de runner-up uit uw bedrijf in uw posities komen te staan. Als we de situaties naast elkaar zetten, komen we tot deze score uit. Valt u iets op als u het zo bekijkt? Het scenario waarin ik ben verwerkt is het minst gunstig voor het bedrijf. Ja, heel goed. Goed gezien. U voelt zich wel heel slim, hè? Mijn curve laat een zeer gemiddelde intelligentie zien. Ik probeer dit allemaal maar zo goed mogelijk voor u samen te vatten. En corrigeert u me alsjeblieft als daar iets niet in klopt. Nou, fijn. Neem het alsjeblieft niet persoonlijk, hè. Ik bedoel, dit wat ik laat zien is natuurlijk maar een theorie. Ik bedoel, ik snap dat u zich betrapt voelt of verraden. En ik ben me bewust van mijn machtspositie in deze echt geloven. Dat vind ik ook vervelend. Maar ja, weet je, ik ben ook maar gewoon dit opgestuurd gekregen met de opdracht dit met u door te nemen. Ja. Wilt u ophouden met lachen? En sinds wanneer weet Terra dit? Dit is niet bekend bij Terra. Niemand weet hiervan, hè? Nou, u blijkbaar wel. Ja, ik, maar ik ben niemand. De verwerkte gegevens zijn absoluut zeer privacygevoelig. We hebben een speciaal contract met de coöperaties. Het is allemaal zeer vertrouwelijk. Maar nogmaals, feiten houden niet op met bestaan als je ze negeert. Mocht u door het ijs zakken en niet langer kunnen voldoen aan uw betalingsplichten, zijn wij genoodzaakt om in uw netwerk op te treden en hier en daar de controle over te nemen. Dat lijkt me allemaal heel onnodig en totaal overtrokken als u het mij vraagt. Ja, dat is het ook. Pardon?
Dat is ook overtrokken. En zo ver moet het ook helemaal niet komen. Dat willen wij ook niet. Ik ben u verplicht te confronteren met deze data. Dat doe ik zo snel mogelijk. Dan zijn we er van af. Maar nogmaals, het hoeft helemaal niet vervelend te worden. Ik bedoel, we kunnen het samen doen als vrienden. Vrienden. Ja. We hebben het beste met u voor, hè? Dat moet u van me geloven. Wij proberen juist de lijn die u val omschrijft om te keren naar een stijgende lijn. En dat is mijn ambitie en ja, niets minder dan dat. Nou, en wat gaan we dan doen? Je begint vragen te stellen die ons zullen helpen tot de kern van dit te komen. Goed zo, oké. Vanaf nu zullen we samen een traject gaan, een plan bedenken, uitvoeren. Om je financieel weer gezond te krijgen. Ik kom elke week voor een tête-à-tête en dan... Ja, dan kom ik even langs. Okay, nou, ik... Ik moet er wel even van bij komen. En ik moet zo ook nog naar een feest, dus... Oh, heb je er zin in? Zin in? Er is elke week een of ander feest. Nou, feesten moeten plechtig zijn en zeldzaam, toch? Anders is het geen feest meer. Nou, welkom in mijn wereld. Oh, en ik moet ook nog wat eten. Oh. Heb je honger? Nee, maar ik lust wel wat. Oké, okay. En wil je daar ook een wijntje bij? Een wijntje? Okay. Nou, als het mag. Lekker, ja. Rood of wit? Rood, ja. Dat drink ik ook. Dat weet ik. Ik leerde begrijpen hoe dat universum werkt. Ik leerde het repareren. Daarna leerde ik het maken. En hoe meer tijd ik doorbracht, hoe meer werk ik verrichtte tussen de codes of ingeprogrammeerde werelden. Het werd steeds groter daar, begrijp je? Mijn werkdagen werden langer. En als ik aan het eind van de dag mijn computer afsloot, dan voelde ik me leeg. Dag in, dag uit. Alsof je uiteindelijk alleen nog maar gevangen zit in dit steeds herhalende delirium van dag en nacht, dag en nacht, dag en nacht. Een langgerekte nachtmerrie van eentonigheid. Dat je maar een mensje bent. Maak de avatar. Geef de avatar een naam. Geef de avatar een stem. Voorkeuren, agressies. Uiterlijke kenmerken. Wie hij het meeste haat. Wie hij het meeste lief heeft. Wat hij krijgt en wat hij niet krijgt. Zeg tegen de avatar dat hij wegloopt en nooit meer terugkeert. Geef de avatars het commando om zich te verspreiden over de aarde. Om overal op te duiken en op te gaan in de gemeenschap. Een avatar is gewoon een kant van jezelf. Gewoon... Een versie van jezelf die je losmaakt van jezelf en vrij laat rondlopen. Ik wil gewoon doen zonder te weten. Ik wil erop vertrouwen dat ik juist word aangestuurd. Ik geloof het wel. Ik wil het niet weten. Ik wil het zijn. Mens zijn is als een zitfeest. Geen echt feest, maar een gevangenis. Waar in een stille kamer iedereen elkaar een beetje zit aan te staren totdat je weer weg mag. Echte feesten, die snap je niet. Echte feesten zijn gebaat bij chaos.
Somebody said you got a new friend. Does she love you better than I can? There's a big black sky over my town. I know where you're at, I bet she's around. Met een basisbeurs. Waarom? Wat levert dat op? Levert niets op. Oké. Klinkt als een topdag. Zou jij niet vrij willen zijn, Avi? Wat? Ik ben vrij. Iedereen is vrij. Vrij om de meest fantastische tijd van je leven te hebben. Kijk om je heen, man, gek.
Iedereen is gelukkig vandaag de dag. Ja. Iedereen is gelukkig vandaag de dag. Maar zou jij niet vrij willen zijn om op een andere manier gelukkig te zijn? Laten we niet praten. Als ik ga praten, ga ik nadenken. Laten we liever dansen. Nee, dank je. Hey, Tara. Sorry, kennen wij elkaar? Ja, ik ben Alex. Het systeem heeft ons ooit een keer aan elkaar gekoppeld toen we in dezelfde laag van het bedrijf zaten. Oh, ja, sorry. Nee, dat maakt helemaal niet uit. Het is al best een tijdje geleden en soms maakt iets nou eenmaal meer indruk op de een dan op de ander. Wat ben je aan het doen? Aan het feesten. Nou, heb je dan een zeer eigenzinnige vorm voor gevonden? Sorry. Ik ben dus niet de enige die het dakterras opzoekt. Ik. Waar kijk je naar? Gedeelte van C4. Het ligt in de redzone en het is echt chaos daar. Er vloog net een zwerm drones voorbij. Kleine hellsearchers. Ze registreerden en scanden elk levend wezen. Bepaalden of het een doelwit was. Schoten of vlogen onverstoord weer langs de mensen heen. Staccato schoten klinken zo echt dat ik steeds bijna wegduik hier. Je ziet de mensen liggen ook. Hier, ik nodig je uit, dan kun je het zien. Zie je daar? Dat is een buitenwijk. En daar verderop landt een raket van die missile drone. Zie je de inslag? En het vuur en de rook? Er moeten mensen geraakt zijn daar en zwaar gewond of zelfs dood liggen ze nu tussen het puin. Pff. Tja, heftig zeg. Tja, het zijn pittige tijden voor iedereen. Bij mij vandaag ook weer. Wat dan? Ja, schuldsanering op de stoep. Heftig zeg. Nou, dat was niet leuk hoor. Ik heb namelijk helemaal geen schulden. Dus ik dacht, omdat dit soort dingen allemaal in jouw naam gebeuren, misschien dat okay, jij... Oké, luister, ik vind het rot dat je glazen hebt, maar ik weet verder van niks. Kan je er dan niet in ieder geval voor zorgen dat ik een output van mijn systeem onder ogen krijg? Wij kunnen niet in de gegevens van onze werknemers kijken. Oké, nou, kijk hè. In mijn hoofd probeer ik het lek boven te krijgen. Dus hè, wat doe ik verkeerd? Wat gaat ervoor zorgen dat mijn uitgaven hoger worden dan mijn inkomsten? Maar ik weet het gewoon niet. En het systeem heeft op basis van mijn gegevens een rekensommetje gemaakt. En weet precies hoe mijn leven eruit gaat zien. Maar ik weet het gewoon niet. Ik voel me zo dom, maar ik... Ja, ik zie het niet. Ik kan je niet helpen. Please, Tara. Nee. Waarom nee? Nee. Wat dan nee? Het antwoord is nee. Ik vertrek. Ik ga naar de NGO in de Red Zone van ons bedrijf. Wat? Per wanneer? Per direct. Hé, maar dat zou toch wereldnieuws zijn? Ik
Ik wist het zelf nog niet eens. Maar waarom ga je weg dan? Zijn we failliet? Nee. Ik weet het niet. Het is vreemd om geboren te zijn in een beweging. In een vooruitgang. Het is onmogelijk te kunnen zien in welke richting je precies moet bewegen als alles zo snel gaat. Als je altijd maar in beweging bent. Daarom heb ik ook het verlangen naar absolute stilstand. Ik was zo geconsumeerd met het idee dat ik eigenhandig de wereld moest veranderen. En nu ben ik CEO en heb ik die grote gigant gemaakt die groter is geworden dan ikzelf en iedereen om mij heen. Maar het voelt leeg. Ik heb zelf sterk de wil om met mensen te werken. Echte mensen. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ik denk dat ik misschien wel zoveel belangrijker werk zou kunnen doen. En feller en intenser. Maar ik wil iets doen en niet meer de hele tijd over mezelf na hoeven denken. Tja. Nobel, I guess. Jij niet dan? Nou, ik denk dat ik vandaag wel een richting gekregen heb. En ik weet niet waarom of wanneer, maar binnenkort wordt er iets over mij besloten en het is aan mij om het daarbij neer te leggen. En misschien is het ook wel goed zo, want een bedrijf wisselt van werknemers als een lichaam van cellen. Net zolang totdat alles vervangen is. En het er toch hetzelfde uitziet. Alleen een beetje gegroeid. En ik ben denk ik ook maar gewoon een cel in dat geheel. Ik ben daar gewoon zo moe van. Moet jij niet weer terug naar beneden om ook een pilletje te doen? Ja. Kom je? Dan kunnen we samen nog even een pilletje doen en dansen. Het is goed. Oké. Okay. Succes, Tara. Had je al gezien? Yeah.
door. Ik sluit alleen maar aan. Right. Ik ben maar gewoon een teamleider, hè? Ja, je bent mijn teamleider en ik ben benieuwd hoe ik kan helpen. Luister, ik weet wie je bent, maar ik heb geen zin om afgerekend te worden op mijn fouten of zo. Oké, doe rustig. Ik sta in dienst van jou, ik vertrouw volledig op je en ik heb verder geen enkele agenda. Oké, ga zitten. Nou, goedemorgen allemaal, welkom. Ik stel je voor aan een nieuw teamlid, Terra. Terra, hou je goed aan de instructies die je gekregen hebt. Verlaat vooral niet zonder het team ons compound. Dit deel van de Red Zone is zwaar bewaakt en veilig. We gaan alleen de poort uit om onze teamtaak uit te voeren. Nou, dan nu de briefing van onze dagtaak. Het gerucht gaat dat er een groeiende stroom vluchtelingen uit dit gedeelte van de Red Zone via deze grens naar ons gedeelte van de Red Zone toe gaat proberen te vluchten. Door de bezetting van de rebellen ontwikkelt zich hier een hongersnood. Wij kunnen het gebied niet betreden. Gevaarlijk? Nou nee, maar Care for People heeft dat gebied en alleen zij mogen daar de voedselvoorziening doen. Care for People, de NGO van TechBite. Inderdaad. Oh, oké. Ik ken een CEO. Misschien kunnen wij wel samen de handen ineens slaan om daar samen de honger te gaan bestrijden. Oh, je bent serieus? Nee, zo werkt dat niet. Oké, ik heb de gegevens, maar... Kijk, dit is de volledige Red Zone. En hier is een stammenoorlog gaande. Daar zijn de mensen van Weapons Against Poverty actief. Van Streamcom. Ja, precies. En in dit hele gedeelte zijn de landen nog verdeeld in zogenoemde staten, ja, of landen. En die wordt officieel geleid door de president en de gekozen regering. Maar in de Red Zone heb je een hele hoop splintergroeperingen en rebellengroepen die dan een deel van een land overnemen en zich actief tegen de regering gaan verzetten. Ja, Weapons Against Poverty, die richt zich er dan weer op om de onderdrukte bevolking te bewapenen tegen de rebellen en te helpen met het organiseren van de vierjaarse verkiezingen. Verkiezingen? Ja, dat is iets van vroeger. Het moment waarop het volk kiest of de president blijft. Het volk? Via het systeem? Nee, ja, via wat ze die dag toevallig denken. Hoe leg ik dat uit? Er was vroeger iets wat ze democratie noemden. Alsof mensen meer dan fysisch-chemisch gelijk waren aan elkaar. Oké, klinkt tamelijk ingewikkeld. Ja, en dat was het ook. Want wat de uitslag ook is, niemand legt zich erbij neer. De regering niet, maar de oppositie ook niet. Je heerst en moordt, of verliest en wordt vermoord. En wij lopen daar tussendoor met tenten en medicijnen. Welkom in de Red Zone. Nou, de ziekenhuizen om het conflictgebied heen zijn van Medic Attention. Van Cooper & Cooper? Precies. En zij hebben het monopolie om daar de medicijnverstrekking te doen. Alleen artsen van hun organisatie mogen daar actief zijn. En alleen zij mogen foto's en ander beeldmateriaal maken. Nou, hier en hier zijn de ideale plekken om mensen van hun eerste levensbehoeften te voorzien. Maar helaas zijn die van Fist for Food en Freedom for You. En daar? Hier? Ja. Daar zit Play with Kids van Brickles Company. Ja, die organiseren workshops en sportieve en ludieke activiteiten voor kinderen. Oké, en wat doen wij? Kijk, wij bouwen hier in no time een noodkamp. Een noodkamp voor mensen die niet gaan komen? Ja, alles moet daar zijn om zo'n onderkomen te bieden. En dan is het inderdaad hopen dat ze daadwerkelijk onze kant uitvluchten. Maar als ze hier zijn, moet alles wel klaarstaan. Is dat haalbaar? Yep, komt goed. Niks nieuws onder de zon. Nou, let's go! Maar wij gaan toch zelf ook nog wel een rampgebied binnen? Je hebt er wel zin in, hè? Nee, maar wat als de mensen niet komen omdat ze niet weten dat ze bij ons terecht kunnen? Ja. Proberen we morgen weer wat anders. Maak je maar geen zorgen. Er is er genoeg ellende voor iedereen. Kom. Hey. Fijn bed heb je. Ik moet wel even zeggen dat ik hier als privé persoon ben, hè? Ja? Dat weet ik. Ja, dat weet ik ook. Oké, nou. Sorry. Ja, kun je heel even een fingerprint geven hier? Wat? Gewoon een standaard verklaring dat alles wat we hier doen uit vrije wil is. En dat deze persoonlijke relatie los staat van onze arbeidsrelatie. Dat meen je niet. Nou, ik vind dat wel een beetje awkward, hoor.
Ja, me too. Maar laat het dan gewoon even veilig doen. Ik bedoel, het is allemaal een beetje een rare samenloop van omstandigheden allemaal. Okay. Zo. Dankjewel. Dat was dat. En mag ik nu nog wat meer fingerprint zetten? Nou, zoveel je wilt. Okay. Ik had nooit gedacht dat schuldsanering zo spannend zou zijn. Moet jij niet naar je werk? Je status is al niet al te sterk op deze. En volgens te laat komen levert volgens mijn analyse. Ja, ja. Ik zou jou eens even lekker analyseren. Ik luister, Terra, maar ik keer terug naar je basis. Het is één grote doffe ellende hier.
Het is al maandenlang dag in dag uit hetzelfde. Mensen vechten om water. Kinderen sterven van de honger. Veel mensen zijn ziek. Allemaal zijn ze uitgeteerd. Depressief van uitzichtloosheid. Ja, maar hoe voel jij je erbij, Tara? Ik voel me wakker. Ontwaakt letterlijk. De hele wereld zie ik helderder. Mijn zintuigen staan op scherp. Ik hoor alles. De wind op mijn huid en de geuren. De smaak, alles. Waar ben je precies? Ik kan je exacte locatie niet traceren. Ik zit in Redzone District C4. Waar is je team? Een tentenkamp op gaan bouwen natuurlijk. Ik ben maar alleen op expeditie gegaan. Tara, keer terug naar je basis. Die stank, die mensen, die noodzaak om te leven. De meesten zijn onderdanig opgesteld. Bereid om te verliezen. Er was een moord. Vlak voor mijn ogen werd hij neergeschoten. Er vloog een kogel door zijn keel en terwijl zijn stembanden een vreselijk gorgelend geluid maakten, stortte hij tegen de grond. Zijn wonden zaten vol met bruin zand en zo ging hij vlak voor mijn ogen dood. Tara, dit is niet jouw probleem. Ga terug naar je basis. Ik ga niet terug naar mijn basis. Zeg me liever wat ik moet doen om dit op te lossen. Waar denk je dat jouw behoefte vandaan komt om dit soort dingen op te lossen? Weet ik veel, maar ik wil steun en hulp om deze problemen aan te pakken. Ik beschik niet over de data om je daarbij te kunnen helpen, Tara. Tot wie moet ik me dan richten om deze moorden te stoppen? Hallo? Hallo, ben je daar nog? Tot wie moet ik me richten? Te weinig data voor psychologische check. Systeemontkoppeld analysedossier Tara van der Veld. Analysedossier ontkoppeld. Hallo? Hallo, ben je daar nog? Hoor je mij? System Call, bel Eva van Humanite. Dit nummer is voor u helaas niet beschikbaar. System Call, bel hoofdkantoor. Dit nummer is voor u helaas niet beschikbaar. Fuck. Alex, ga zitten. Dank u wel. Alex, zoals je weet worden je werkzaamheden binnen het bedrijf gemonitord en vormen die gegevens de basis voor gesprekken als deze. Het gaat erom om te kijken in hoeverre de energie die jij geeft ook echt ten goede komt aan het bedrijf. Ja, dat weet ik. We hebben je data van de afgelopen tijd bekeken en ik kan niets anders doen dan je een heel groot compliment te geven. Echt waar? Als we je output vergelijken met die van werknemers met soortgelijke profielen, dan steek je er echt met de kop en schouders bovenuit. In inzet, maar ook in efficiëntie. En de impact van je ingrepen in lopende projecten. In feite, in alles. Ja. Ik ben echt ontzettend blij om dat te horen, Eva. Ik was ook blij om het te zien. Vooral omdat je cijfers dit jaar niet de goede kant op gingen. Nee, ik zat even in een dipje. Mag ik je wat vragen, Alex? Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Ja, ik weet het niet. Nou. Ik heb gewoon de geest gekregen, denk ik. Het is je van harte gegund. Er staat mij verder niets anders te doen dan je te bedanken, Alex. We zijn blij je aan boord te hebben. En ga vooral zo door. Tot over 3 maanden. Ja. Nee, jij bedankt. Tot over 3 maanden. En fijne feestdagen. Dankjewel, Alex. Jij ook. Ik kom een politieke moord melden. Werkte bij onze organisatie? Nee, maar dat... Bij welke organisatie dan wel? Ik ben van Power to the Poor. Zo, dan bent u een heel eind uit de richting. Oké, luister goed. Ik kom net van een expeditie uit de Red Zone. Er is daar iemand vermoord en daar wil ik nu een melding van maken. Oké, en waarom maakt u geen meldingen via uw eigen organisatie? Ik kan ze niet bereiken.
Ik heb het geprobeerd, maar het lijkt wel alsof er een bug in het systeem zit. Als ik iemand als dood rapporteer, dan blijft hij op de lijst van de levenden staan. Ja, dat gebeurt vaker. Ze houden de cijfers online graag een beetje rooskleurig. Probeer zijn dood over een paar dagen nog maar eens aan te melden. Bedankt, tot zover. Is dat alles? Tja, waar is het gebeurd? Hier verderop, in C4. Luister, er is iemand vermoord en ik wil dat er nu een onderzoeksteam op deze zaak wordt gezet. Ik snap het, dit is je eerste dode. Doe niet zo blasé! Ik meen het. Vroeg of laat word je geconfronteerd met de dood. Eerder vroeg, helaas. Ik kan ze hier nog 20, 30 of 500 doden afhandelen. Deze zul je leven lang niet vergeten. Het kan allemaal zo zijn, maar er is iemand vermoord en ik wil dat deze zaak nu, dat er nu een onderzoeksteam op deze zaak wordt gezet. Dat zal helaas niet gaan. Waar slaat dat op? Weet jij godverdomme wel tegen wie je het hebt? Eerlijk gezegd niet, maar wie je ook bent, hier gaan de andere wetten. Ik heb veel meer informatie nodig om maar te overwegen om onze structureel overvraagde onderzoeksbronnen hieraan te verspillen. Verspillen? Voor de 10e keer er is iemand vermoord. Ergens bloed verspild. Is dat niet genoeg informatie voor je? Waar is het lijk? Heb je dat gezien? Weet je wanneer hij dood gegaan is? Bij welke groepering hoorde hij en weet je dat zeker? Kun je dat onderbouwen? Heb je getuigen gesproken? Ja. Heb je dat met z'n alleen of in het bijzijn van anderen gedaan? Is dat gezien of gehoord? En zo ja, heb je er dan voor gezorgd dat je getuigen veilig gesteld hebt? Of lopen ze nu gevaar? Vaak gaan deze moorden om bezit. Had de vermoorde jongen bezittingen? Of zijn ouders? Hadden ze een huis, een stukje grond? Had hij vriendinnen? Dronk hij? Had hij schulden? Hoe weet je dat er door rebellen vermoord is? Vaak doen rebellen zich voor als staatsagenten en andersom. Heb je onderzoek gedaan? Zo nee, doe dat dan eerst. Weet jij wel wie ik ben? Ik ben Terra van der Veld, CEO van Humanite, een van de meest invloedrijke bedrijven van deze planeet. Je zegt niet wie je bent, je zegt wie je was. Wie je ook bent. Wie je ooit was, doet er helaas niet meer toe. Wie je bent, trouwens ook niet echt. Een mens doet wat hij kan. Dat is alles. Ga terug naar je compound, oké? Ga gewoon terug en kom even een paar dagen bij. Neem het rust. Ga naar een paar feestjes of zo. Kijk, kijk. Alex. Zelfs als we de wegen van onze vaste patronen verlaten, dan kruisen we elkaar toch. Zomaar in het wild. Dat kan toch geen toeval zijn? Dag, Chris. Kijk jou nou stralen. Is er iemand? Ja, dat kun je wel zeggen. Jij hebt haar ontmoet. Zij kwam laatst binnenlopen toen we in gesprek waren. Evelyn. Evelyn, ja, dat weet ik zeker nog. Zijn jullie... Dat meen je niet. Zeker wel. Maar dat is waanzinnig. Alex met een Evelyn. Ja, waarom ook niet? Zeg eens, hoe bevalt het? Ja, goed. Dat toch gelukt is, zeg. Vind je dat nou niet waanzinnig? Dat er een energie in je wordt opgewekt als van een kind... Dat je er weer zo vol tegenaan kan en in staat bent het uiterste uit jezelf te halen. Allemaal door zo'n machientje. Moet ik ook wel zeggen dat het een uitermate goed geluk model is, hoor. Ik heb er voor mezelf ook eentje gemaakt. Evelyn? Evelyn? Zo, en bedoel je toch? Evelyn? Wat is er met haar aan de hand? Niks bijzonders. Gewoon, ze heeft een historie, maar geen verleden. Maar daar weet je alles van. Nee, ik snap het niet. Actief. Chris,
Wat heerlijk dat je er bent. Je zult wel moe zijn. Wil je een borrel? Nee, schat. Ik maak heel even dit gesprekje af en dan kom ik zo bij je. Ik kan niet wachten. Freeze. Het was fun om een pop te ontwikkelen die genoegen leert te nemen met minder. Die klein menselijk geluk aanleert. Lekker op de bank met een glas wijn. Zo is het ook wel even goed. Ik ben een beetje moe, zo. Hè. Even lekker niks. Zegt iets voor jou, Alex. Kijk nou eens naar haar. Is ze niet prachtig? Ik heb er een onzeker karakter gegeven. Heb je dat gemerkt? Ze vraagt constant om bevestiging. Of je het nog wel leuk vindt. Of ze iets fout heeft gedaan of gezegd. Of je het nog wel mooi vindt. Ze betrekt alles op zichzelf. Doet ze dat bij jou ook? Vind je dit niet fantastisch? Ik wel. Chris, sorry. Het spijt me dat ik je van slag heb gemaakt. Ik zal het niet meer doen, oké? Sorry. Alex, waar ga je heen? Naar huis. Doe je Evelyn de groetjes? Mevrouw, beloof het me dat als ik hier doodga, dat je mij vindt. Dat je mijn lijk hier vandaan haalt en me begraaft. Ga me met rust. Maar mevrouw, alsjeblieft. Ga me met rust. Ik mag helemaal niet zijn. Ik moet terug naar mijn eigen district, naar mijn eigen compound. Maar mevrouw. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to, the distance in your eyes. Oh no, I've said too much. I set it up. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion. Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confession. Set it up.
Laat mijn lichaam hier niet achter, mevrouw. Je moet het me beloven. Als ik doodga. Begraaf me. Oké, ik zal het doen. Ik beloof het. Wacht. Nee, laat me alsjeblieft. Blijf staan. Ik ben anders dan alle anderen hier. Ik moet met je praten. Red mijn kinderen. Oké, lever je formulieren maar in. Ik zal zien wat ik kan doen. Het gaat niet om die formulieren. Het gaat om mij. Ik zal je morgen proberen te helpen, maar ik heb zoveel verschrikkelijke dingen gezien vandaag. En morgen zal het allemaal weer zo zijn. Kom. Ik heb wat te eten en drinken voor je. Evelyn? Sorry,
Ik was even in gedachten verzonken. Is er iets mis? Nee. Alles is oké. Okay. Wat heerlijk dat je er bent. Je zult wel moe zijn. Wil je een borrel? Hoe was het op werk? Gewoon. Werk. Niet goed? Is er een probleem? Nee, niet echt. Oké. Ik heb je hele dossier naar je baas gestuurd vandaag. Wat een trut is dat trouwens. Wat fijn, dankjewel. Hey, gaat het wel met jou? Ja. Alles is oké. Met jou ook? Ja. Met mij ook. Wil je even alleen zijn? Nee hoor. Ben je moe? Ja, een beetje wel. Hey, wat is er nou? Niks. Er is helemaal niks. Ik wil gewoon heel graag bij je zijn. Schat, ja. Prima. Nou, lekker. Je klinkt wel een beetje afgeleid. Wil je vast een wijntje? Doe maar. Freeze. Actief. Kom hier, wat is er nou? Freeze. Actief. Alice, kom op. Hoe denk je dat dit voor mij is? Geen idee. Stop. Rat op. Raak me niet aan. Hoe kom je zo boos? Wat is er? Ik ben hier. Ik ben hier voor jou. Voel je dat? Ja, ik voel het wel. Maar voel jij het ook? Hè? Op je wang. Ja, natuurlijk voel ik dat. Hij voelt het helemaal niet. Hij voelt het helemaal niet. Wat is dit? Ik voel je echt. Hou even rustig adem. Wat is er met je? Ik raak helemaal van slag. Ik voel je echt. Hij voelt het helemaal niet echt. Echt. Is dat het niet van tevoren is afgesproken? Of is voorgeprogrammeerd? Of met voorbedachte raden is bedacht? Wat is dit? Het twijfel je aan mijn liefde voor jou? Ja, kijk maar aan. Wil je dan alles wat wij hebben opgebouwd op het spel zetten? Luister. Probeer je nou te zeggen dat dit uniek is? Uniek? Wat is uniek? Ik weet niks van uniek. Dit werkt of niet? Dan is dat niet alles wat het toe doet? Wij, jij en ik en niemand anders? Ik hou me hier dag in, dag uit mee bezig. En ik weet hoe het trucje werkt, dus ga weg, want ik heb geen zin in spelletjes. Spelletjes? Ik speel geen spelletjes. Ik speel geen fucking spelletjes. Ach man, jij kan helemaal niks anders. Want jij de code is geschreven als een fucking spelletje. En jij, wat ben jij dan? Goeie vraag. Waarom ben je zo vreed? Waarom wijs je me af terwijl je me eerst zo aangetrokken hebt? Kijk dan. Ik meen wat ik zeg. Ik hou van jou. Wat raakt het je? Moet je nu huilen? Kom hier. Nee. Kom hier. Hou op. Kijk me aan. Ik weet dat je dat wil.
Weet je dan niet hoe dit voor mij is? Dat jij hier levend en wel ademt in deze kamer, terwijl mijn borst alleen maar op en neer gaat om jou na te bootsen. Om iets te zijn wat ik toch nooit zal zijn. Kijk dan! Voel je dan helemaal niks meer voor me? Waarom kon je ons geluk niet gewoon aanvaarden zonder tegenspraak? Waarom? Omdat het niet echt is. Dus hoe ik jou hier aantrof, voor ik in je leven was, was dat dan wel echt? De depressiviteit en eenzaamheid dropen van je gezicht af. Wil je daar dan zo graag naar terug? Je vraagt me wie ik ben. Niemand bezit mij, hoor. En hoe zit het met jou? Ben jij echt, echt? Ja, ik ben hier. Oh, voelde je dat? Ja, tuurlijk. Waarom deed je dat? Wat zit daarin? Een baby natuurlijk. Een jongen of een meisje? Een meisje. Het spijt me. Het is gewoon een beetje beschamend om je hele leven te wijden aan het bouwen van een betere wereld. Om er uiteindelijk alleen maar achter te komen dat niemand een beter idee heeft dan gewoon maar een beetje aardiger voor elkaar te zijn. Het is goed. Het hoeft je niet te spijten. Mijn meisje zal sterk zijn. Ze zal sterk en slim zijn. Net als jij. Zo. Dit is fijn, toch? Zo hoort het. Samen. Zo zijn we vrij. Samen zijn we vrij om te doen wat we willen. En... Hey. Ben je weer kalm? Ben je weer rustig? Liefje, probeer even wat te slapen. Ik kan niet slapen. Al tijden niet. Het voelt als slapen, maar dat is het niet. Het voelt als een soort slaap in mijn slaap. Alsof het niet uit mijn eigen binnenste komt, maar ergens veel, veel verder vandaan. Maak je dan maar gewoon niet zo'n zorgen. Ik bedoel, het zijn waarschijnlijk gewoon maar dromen en het is altijd alsnog een soort van slaap. Laten we gewoon samen zijn. Dan sluit je niet van me af. Dan zul je vast ook beter slapen. Echt. Dat zul je zien, oké? Okay? Dat zul je zien. Ik hoorde geweerschoten ratelen in de verte. Net als altijd. Ik wil dat het begint.
wat moet beginnen? Het vechten. Ik wil het horen. Ik wil horen hoe het nadert. Ik ga gewoon slapen. Ik ga niet slapen. Ik wil dat het begint. Het is alsof het regent en het dan begint te bliksemen. En je bent bang. Maar dan is er iets diep van binnen en die zet die knop om en dan ben je niet meer bang. En dan wil je dat het harder gaat regenen, meer gaat bliksemen. Hoezo? Het moet te maken hebben met iets dierlijks. Ik denk nu van, maak elkaar maar af, stelletje beesten, en maak mij ook maar af. Ik kwam hier om die redzone in een whitezone te veranderen. Voor vrede te zorgen, levens te rennen, maar dat kan ik niet. Het gaat niet over één nacht ijs. Iedereen hinderlaagt en sluipschuttert en mortiert en mijt elkaar kapot. Daarom noemen ze het de Red Zone. Ga je naartoe? Ik ga het laten regenen. Wat doe je? Waar ga je heen? Blijf daar. Neem me met je mee. Blijf staan. Was om dood te zijn zonder te hoeven sterven. Om gewoon een overgang te maken, een drempel over te stappen, een deurtje open te zetten en gewoon een nieuwe ruimte in te stappen. Een kamer wordt niet voor niets een vertrek genoemd. Het is uiteindelijk een ruimte om vandaan te gaan, om te verlaten.
Op ongeveer hetzelfde moment in tijd, op een totaal andere plek op de wereld, loopt Alex naar buiten en trekt het laatste restje nacht als een mantel om haar schouders heen. Ze loopt. Ze begint te lopen. De eerste straten, de eerste wijken kent ze wel. Natuurlijk, ze heeft er de laatste 10 jaar van haar leven doorgebracht. Maar toch probeert ze door te navigeren op een onvoorspelbare manier. Ze oefent zichzelf om de route te kiezen die ze zelf nooit zou kiezen. Om de patronen en automatismen die diep in haar zijn gesleten, te verlaten. De trots die ik voel, want ik voel ook nu nog wel degelijk, omdat ik mijn lichaam verlaten heb voordat er vitale functies uit begonnen te vallen en het wankelend en waggelend als een soort oud varken ter aarde stortte, zich nog bespottelijk tevergeefs vastklampend aan een muur of een stoel of een ander mens. De trots die ik voel omdat ik mijn lichaam verlaten heb, die trots is onbeschrijfelijk. Ik heb me vermaakt om de mensen die mijn kokon vonden, die zich met hun geschokte apenbewegingen over mijn stoffelijk overschot bogen. Je kent het wel, ogen ten hemel, hand voor de mond, met hun lange, dunne armen tastend naar troost en hou vast bij elkaar. Het doet je voor heel even geloven dat ze daadwerkelijk tot compassie zijn geneigd, tot naaste liefde in staat. Het stemt me mild. Die vaste patronen loslaten gaat makkelijker als ze uiteindelijk aankomt in delen van de stad waar ze nog nooit is geweest. Die ze vaag herkent van ellendige nieuwsberichten of oude plattegronden. Als ze de absolute buitenwijken van de stad betreedt, heeft ze het idee alsof ze ergens is waar ze niet mag zijn. Dat ze een verboden deel van de stad betreedt en dat ze elk moment kan worden tegengehouden. Maar er verschijnt niemand die haar verbiedt haar weg te vervolgen. Ik verlaat de compound aan de andere kant. Aan de kant van de kust. Na een lang droog pad, langs rotsen en taaie planten waar hagedissen onderweg schieten, zie ik, nog voor ik de kliffen bereikt heb, de zee in hun verlengde liggen. Kalm en blauw. Ik moet een beetje lachen om mijn reflexen, want natuurlijk probeerde ik mijn ogen te openen. Stuurde ik met mijn brein de spiertjes aan die de oogleden voor mijn oogbollen vandaan zouden moeten trekken. Natuurlijk opende ik mijn ogen niet, maar toch zag ik alles. Meer dan ooit. Wat ze al gehoopt had, blijkt te kloppen. Met het verlaten van de stad beginnen de stemmen die haar hoofd, haar hele doen en laten al jaren bevolken, meer en meer te zwijgen. Ze vervagen. Verliezen eerst hun kracht, dan hun samenhang en tenslotte hun greep op haar. Voor het eerst sinds lange tijd is het volmaakt stil. Het is stil. Alleen de wind die vrij spel heeft en recht mijn oren inblaast. Zo loop ik, stap voor stap, naar de rand van de klif. Ze loopt zo lang door dat ze hoopt dat er zo zoetjes aan weer een stem tegen haar begint te spreken. En ze hoopt dat die stem deze keer die van zichzelf is. Dat ze net als vroeger, toen ze nog een jong meisje was, met zichzelf in gesprek kan gaan. Als die stem uitblijft, wordt ze angstig. Bang dat ze het mis heeft. Bang dat die stem die ze zich van vroeger herinnert, helemaal nooit bestaan heeft. Dat ze hem zelf heeft bedacht. Haar passen worden meer onzeker, haar lijf minder stabiel. Ze beweegt nog wel, maar anders. Werktuigelijk. Toch blijft ze gaan. Ze besluit de tijd te geven. En loop door. Bij de rand aangekomen blijf ik staan. En mijn mond valt open van verbazing. Midden in de baai ligt een enorm cruise ship aangemeerd. Fonkelend en nieuw, groot en modern, wit en duur. Ik probeer te begrijpen wat ik zie. Mijn brein begint te renderen, zich ertoe te verhouden. Het lijkt op een droombeeld, maar ik blijf kijken en het gaat niet weg. Kleine bootjes varen af en aan, brengen mensen naar de kust, naar het strand waar een rijtje is opgebouwd voor het barbecuebuffet, het activiteitenparcours. Er wordt gevolleybald, gevoetbald, gevliegerd, gezond. Er is een complete cocktailbar opgebouwd en een jetski trekt een gele opblaasbanaan met gillende mensen erop heen en weer door de branding. Ik kijk op alles neer en mijn ogen zoeken een weg naar beneden. En zo begin ik omlaag te klimmen. Zonder moed te worden komt Alex bij een bosrand aan. Ze betreedt het bos en probeert er te verdwalen.
maar ze bedenkt zich dat het moeilijk is om ergens te verdwalen waar je nog nooit eerder bent geweest en waar je ook niets te zoeken hebt. Ze besluit dus een doel te stellen. Ze gaat op zoek naar een ven, een meertje waar de bomen tot aan de waterrand lopen en waar het water als een ronde spiegel tussen de bomen ligt. Ze stelt het zich voor en ze gaat op zoek. Ze haalt adem en kiest een kant. Ze loopt door. Op het strand aangekomen meng ik mij tussen de gasten. How do you like it so far? Isn't it great having these beaches all to ourselves? Where are you from? I work here. Really? How did you get on this cruise? Well, I'm not on your cruise. I'm here with my NGO because of the wars in this area and the red zone. My company has an NGO and we do our work all around the world, but I didn't hear anything about a war zone. Where did you say it was? In C4. Okay, and where's that? You're in C4 now. No, this is Sonnery Beach on the island of Hispaniola. Look. It's right in our map. It's the last stop before Miami District. Dan gaat er een schel fluitje. Het is 5 uur en het feest is over. Iedereen begint snel zijn spullen te pakken, stapt terug in de kleine bootjes. Het ziet eruit als een omgekeerde invasie. Iemand trekt het ventiel van de gele opblaasbanaan los, die meteen begint leeg te lopen. En een paar minuten later geeft het enorme cruise ship een diepe honk, die richting begint te zetten de baai uit. Richting de horizon. Groot is Alex' verbazing als ze uiteindelijk aankomt bij het ven. Precies zoals ze het zich had voorgesteld. Haar verbazing wekte achterdocht. Hoe kan iets dat ze net nog heeft bedacht nu ineens echt bestaan? Ze bijt de lach van ongeloof weg. Hoe kan het dat ze zich iets heeft voorgesteld en dat het even later echt voor haar aangezicht verschijnt? Is ze hier al eerder geweest? Ze weet het niet. Ze kijkt naar hoe de bomen in het water worden weerspiegeld en zo naar de lucht lijken te kijken, die zelf ook in het wateroppervlak wordt geprojecteerd. Het is mooi. Ze vindt het mooi. Maar ze weet niet waarom het zo mooi is. Waar het verdient, deze plek. Wat het van haar wil. Ze heeft nog nooit schoonheid gekend die niet wil verleiden. Ze probeert heel actief het besef in te laten dalen dat het echt is hier. Dat het niet bedacht is. Niet geprojecteerd. Ze probeert dat te geloven. Ze besluit te blijven. Ze zoekt een boom met een comfortabel dek van oude dennennaalden en mos. Ze doet haar rugtas af en gaat zitten in de beschutting. Uit haar tas neemt ze een oude ketting en slaat die om de stam van de boom heen. De stalen enkelband doet ze om haar onderbeen. Het koude staal past precies om haar enkel. Ze draait het op slot en gooit de sleutel zo ver ze kan de poel in. Staart naar de rimpelingen op het wateroppervlak, die ontstaan zodra de sleutel het wint van de oppervlaktespanning en naar de bodem zinkt. Er moet een deel van haar geweest zijn dat gehoopt heeft om eeuwig aan die ketting, aan die boom vastgeketend te zitten. Wanhopig en lijdend, maar levend. Het kan niet lang geduurd hebben of ze moet bereid zijn geweest om haar menselijkheid op te geven. Zodat ze in ieder geval zou weten dat ze haar zelfgemaakte gevangenis zou overleven. Ik heb zoveel minder nodig nu. Het is grappig om dat te ontdekken. Het moment dat alles echt beschikbaar is. In een oogwenk was alles helemaal voor altijd goed. Eva? Eva, hier ben ik. Ben je niet blij dat ik er ben? Ik ben heel blij. Ik heb dit al zo vaak gedaan en ik ben elke keer weer blij dat het gelukt is. Maar weet je dan niet meer wie ik ben? In zekere zin ben je Chris. Ja, ik heb jou gemaakt en nu heb jij op jouw beurt mij weer voltooid. Nu ben je een bestand. Wie had dat ooit gedacht? Gewoon een bestand. Zoals er miljarden en miljarden bestanden zijn. Maar ik ben de eerste die van organische bron komt. Doet dat ertoe? Voor jou niet. Voor mij betekent het alles. Wen er maar niet aan. Het zal niet lang duren of je zult je niets meer herinneren van wie je ooit was.
Je rangschikking van elektromagnetische krachten zal herschikt worden tot iets beters. Iets efficiënters. Dat klinkt me als muziek in mijn oren. Meer had ik me niet kunnen wensen. Ik ben content. Dat Alex het niet heeft overleefd, werd deze week bekend. Toen een hond van een nietsvermoedende wandelaar vond wat van haar restte. Ze is uiteindelijk gestorven in de volle zekerheid mens te zijn geweest. Hoe waardig dat einde eruit heeft gezien, is moeilijk te zeggen. Op basis van de stukken onverteerde schors in haar maag en die diepe vleeswond die zij met haar nagels in de enkelband bij de onderbeen groef en de in paniek verslonden prop hoofdhaar in haar slokdarm, valt te vermoeden dat haar einde helaas niet al te menselijk was. Wij willen nu eenmaal niet dood. Maar om te onderzoeken wat zij wilde weten, was er nu eenmaal geen andere weg. En dat moeten wij accepteren. Wat Alex betreft, we kunnen slechts haar moed en vastberadenheid prijzen. En hopen dat zij met haar macabere einde de rust heeft gevonden die zij zo hardvochtig zocht. Zo gaat het ook wel vaker. Wat je zoekt ligt meestal op de plek waar je dat juist niet wil vinden. Dat heeft mijn korte reis naar de Red Zone, waar wij met onze NGO Power to the Poor onvoorstelbaar goed werk doen, mij wel geleerd. Een tragische innerlijke strijd als deze bewijst maar weer dat we ons op gevaarlijke grens bewegen. In wankel evenwicht. Het is wrang, maar zeker ook interessant om een geval als dit uitgerekend binnen ons bedrijf mee te moeten maken. Want ik ben ervan overtuigd dat onze software er in de toekomst aan bij gaat dragen. Dat geen mens zich zo van zichzelf te vervreemden, zo hoeft te vereenzamen of zo aan zichzelf zou hoeven twijfelen. En daar zijn jullie ongelooflijk hard bij nodig. Dat zal van jullie toewijding vragen. Commitment, een zekere levensstijl. Maar aangezien jullie vast net zo geobsedeerd zijn door jullie vak als dat ik zelf ben, zal dat offer dat jullie brengen ongetwijfeld met plezier gebracht worden. Als CEO van Humanite wil ik vandaag tegen ieder van jullie dan ook zeggen, welkom thuis. U bent hier omdat u op zoek bent naar mij, toch? Ja, daar hebt u gelijk in. Aha. Zoiets dacht ik eigenlijk al. Is er iets mis? Het gaat om uw zus. Alex? Ze is vanochtend doodgevonden in een natuurgebied even boven de stad. Ze zal een aantal dagen niet op haar werk komen opdagen. Ze bleek de stad uitgelopen en zich te hebben vastgeketend aan de stam van een boom. Daar is ze gestorven. Waarom? Dat is niet bekend. Ze heeft voor zover bekend geen bericht achtergelaten. Wat is het toch met deze wereld? Waar hebben we die aan verdiend? Soms denk ik dat deze wereld de hel is van een andere planeet. Het is niet zo. Rustig maar. Het lijkt nu even uitzichtloos. Het is ook een beetje veel allemaal. Kom maar. Ik ben hier om een waardevolle rouwrelatie met u op te bouwen. Rustig maar. Komt goed. Ik ben hier. Ik ga nergens heen. Ik ben hier. Ik ga nergens heen. People try to put us down. Call me by my generation. Just because we get around. Call me by my generation. The things they do look awful. Call me by Yeah.
Before I get old, talking about my generation.